Verder moest een paar weken voorkomen op verdenking van diertroch schuld. Maar de rechter voelde het verder maar net on te rekenen dat zijn pa net voldie aan de eers van brandveiligers en sprutst hem vrij. Het Openbaar Ministerie liet het er nou bij zitten. Ja, dat is gewoon een opluchting. Hè. Ik moet eerlijk zeggen dat wij het ook wel een beetje hadden verwacht. Gezien de voorgaande periodes dat het OM ook iets heeft bepaald. Maar je kunt rustig zeggen van het was een opluchting, hè, dat je dan ook eindelijk een punt kunt zetten. Ondanks het feit dat je weet dat je er niet blij om bent. Want er is natuurlijk een jongen in het pand overleden en dat is heel erg. En wat dat betreft ook de gevoelens van de ouders, we begrijpen het zo goed. De laatste 4 jaar hier heeft een soort impact op Veddema en zijn gezin gehad. We lijden er allemaal onder. Mijn vrouw die natuurlijk, dat gaat niet in de koude kleren zitten. De spanningen, de kinderen die meegesleurd worden in het verdriet. Hè. Maar nogmaals, het verdriet van ons, dat is niet in geen enkele verhouding tot dat wat de ouders hebben moeten meemaken door het verliezen van hun zoon. Maar het is een andere verdrietachtige vorm, waarin wij gewoon, toch in die jaren behoorlijk een dreun hebben gehad. Nu de vrijspraak definitief is, verwacht het Veddema gauw zijn plakje in de gemeente weer in te nemen. Hij is ook beschikbaar voor een nieuwe periode van 4 jaar voor zijn partij Gemeentebelangen Ljouwert.